Ik ben ervan overtuigd dat niet als 100 van die lippenstiftpuntjes erin zitten. En ik ben er ook van overtuigd dat er niet piemels in zo'n als leuke verrassingjes. Maar dat kunnen tot de Hollanders in Maastricht met vieren. Maar dat mag allemaal niks goed. Tekeningen! Er komen een hoop tekeningen langs. Een hoop leuke verrassingjes. Met allemaal punnetjes zoals gezeten is zo. En daar. Ja, dat is zo gek niet bedenken. Maar alles mag geschreven worden in een boek. En na de Vastelavond lezen ze dan allemaal terug. Er zijn zelfs lui die maken leuke teksten van nieuwe liedjes voor ons. En die lezen dan ook naar de Vastelavond terug. En soms zit er muziekje onder. En soms dan lach je het voor wat het is. Maar alles mag geschreven worden in een boek. En zo, geniet van het leven. Ja, dat... Dag, Jeter. Ja. Alle.